Gas in de hikken bij het Noorderleeg. Het binnen stille tjoegen van de storm van Vliene Wieken. Het leven van trekkers en wijn, hoe heerst het nou? Mijwerkers van het Wetterskip en Leembedrouwen had er maar druk mee. Voor de lengte van 13 kilometer tussen Roegwij, Holwert en Zwartehaan troep op Romje. Het is hoofdzakelijk organisch spul en het is afkomstig van het voorland wat hier een paar kilometer breed is. Dat zijn al de grasrestjes en rietjes en neem maar op. Het hele eerst is heel mogelijk in beeld komen. En dan maar een kraan en een keepers. En dan voor die haai is dat een bult. Ik schat dat dat hier ongeveer in gewicht een 2500 ton leidt. Er leidt Sam Binde dat tientallen vrachtwijnen zo'n dagen lang op en onrieden. De storm is nog al iets wikkelien, maar het oprommen moet zo gauw als mogelijk barren. Want het wordt lisselitten is geen optie. Dat we het lisselitten je kan zien, dat is een hele prutte, dan verstikt het, dan wordt het geel en dan gaat het dicht. De gas moet met de zee keren en die moet in goede conditie blijven. Dat is een reden dat we zo gauw mogelijk het hier bijhelden. Jonken een soort gas en hout treffen de mijwerkers ook wel eens wat oorzoon. Er zit van de week een zeehondje bij. Ja, al iets gezien. De Himmelploeg zet speciale apparatuur in om alles op te redden. Ja, het leidt een beetje te heeg in het taluut van de dik op en dan kunnen we er min bij komen met uw eigen trekkers, zeg maar. Want zonder je er maar eigen zwaar spul op gaan, dan verniel je misschien meer. Ja, dan verdienen we de gasmaten. En zoals we kennen, dit is hier de Griene dik, er zit geen verhudding in, dus de gasmaten moeten dwaan. Het wordt afvierd naar Haas, waar er compost van maken wordt. Het Wetterskip draait op voor de kosten van het oprommen van de stormskeer. Hoe heeg de rekken wordt, dat is nog net bekend.